Sommige mensen zullen denken, althans in ieder geval ik, een nieuw gezicht. Ja, toch draait mijn clip al enige tijd mee op TV Oranje. Ik heb een single opgenomen, Ons Geluk. Het gaat over het gezinsgeluk. Ik ben heel gelukkig getrouwd. Ik heb 2 fantastische zoons. En daar gaat het liedje eigenlijk over. En ieder die, ja, een heleboel mensen kunnen zich in dat liedje vereenvoudigen, zeg maar. Dus. Is dat in tijden van crisis belangrijk om over positieve dingen te zingen? Ja, ik vind het zelf heel erg belangrijk. Ik heb het zelf naar mijn zin. Ik zou mijn vrouw niet kwijt willen en mijn kinderen ook zeer zeker niet. Dus ja, ik denk laat ik er een liedje over gaan maken. En hoe gaat zoiets dan? Dan lig je opeens in bed en dan denk je, ik ben gelukkig met mijn vrouw en kinderen en ik maak er een liedje over. Het was begonnen, ik zong, op feestjes zong ik altijd Dochters van Marco Borsato. Maar ik heb zelf geen dochters. Dus ik denk, ik moet iets over mijn zoons hebben, over mijn gezin. Nou, toen kwam dit in gedachten op eigenlijk. Maar tekstschrijven is nog een behoorlijke kunst. Ja, ik ben met het idee naar Mark Daniels gegaan. En samen met Arnold Johnson, met z'n 3 hebben we een hele mooie compositie gemaakt, zeg maar. Ik ben wel met een volgende single ook alweer bezig. Die gaat over vriendschap. Want ja, om je vrienden te laten voelen dat je gewoon heel blij met ze bent, zeg maar. Maar dat betekent dat je heel onderwerpen zoekt die heel dicht bij je liggen. Waarom moeilijk doen als het makkelijk kan, zeg maar? Het geeft wel een beetje de trekjes van een echte volkszanger. Maar is dat inderdaad iets wat je ook graag zou willen zijn? De man van de straat die gewoon zingt over Jan en Alleman? Ja, lijkt me op zich heel erg leuk, ja. Want zingen, wat is dat voor jou? Is dat op dit ogenblik nog een hobby of fulltime werk? Nee, het is voor mij een hobby. Ik hoop er wel mijn werk van te maken, maar ik ben werkzaam als monteur bij het waterleidingbedrijf in Zuid-Holland. Maar ik heb wel de hoop, ja, maar er zijn natuurlijk zoveel, maar de hoop om dat mensen mijn liedjes leuk vinden, ja, misschien door te kunnen breken. Dat zou leuk zijn.